Vanavond de slaaf van de negro-auteur Leroy Jones. De auteur tekent in dit spel de figuur van een negerracist die alle blanken naar het leven staat. Jones noemt het stuk een fabel, een verdichte vertelling waarin een zedeles aanschouwelijk wordt voorgesteld. Hij koos echter geen dieren die als handelende personen optreden, maar mensen. Vertaling Koos Mulder, regie Leon Povel. U hoort Erik van Inge, Otto Sterman en Lies de Wind. Wat ook de kern van ons leven mag zijn, wat ook het bedrog, we leven waar we zijn en zoeken alleen onszelf. We zijn leugenaars en we zijn moordenaars. We vinden middelen uit om anderen te doden, in het openbaar hun adem af te snijden. We gooien eventuele geliefde dood met gewichtige woorden, waarvan we menen dat het ideeën zijn. En we weten nog voordat deze vage gedachten werkelijkheid worden, dat dan een enkele keer onze eigen plaats en ons eigen aandeel zich opdringt en pijn doet. En wat de harde buitenkant van onze stelling is geworden, ons in de oren schalt en datgene wat er achter onze ogen zit, vernietigt. Onwetendheid. Domheid. Een dom verlangen om niet te weten, dat automatisch wordt vervuld. Dat automatisch zegeviert. Dat ons automatisch tot moordenaars maakt. Of tot traagvoetige beroemdheden te midden van iets smerigs. En dat is een dodelijke smerigheid die geaccepteerd wordt als iets dat te recht schapen is om eraan te twijfelen. Te diep ervaren om het af te wijzen. Ik ben veel ouder dan ik eruit zie. Of misschien veel jonger. Wat ik ook ben of lijk, denk er maar niet meer over. Maar veronderstel in ieder geval dat u ook ongelijk zou kunnen hebben. Veronderstel toch maar dat u misschien zou kunnen liegen om uzelf te redden. Zoek toch in het beeld dat u van mij hebt als een dorstige hond naar het kleinste armetierige stroompje, het nietigste van alle ideeën. Ja, ideeën. Laat dat eens even doordringen. Ideeën, waar die gevormd worden. Of van wie ze tenslotte lijken te zijn. Van u? Van de ander? Van mij? Nee. Nu niet meer. Niet van mij. Ik heb mijn lange leertijd uitgediend. En ben misschien tekortgeschoten. Misschien? Ja. Wie zal dat eigenlijk zeggen? Maar neem toch maar aan dat er nog steeds ideeën zijn in de wereld. Nou, die komen niet zo ineens. Zo ineens, alleen maar omdat ze mooi en briljant zijn. Alleen maar omdat ze ons midden in het hart treffen. Aan de juistheid van die idee zit heel vaak een luchtje. Aan die juistheid zelf. Kijk eens, ik ben een oud man. Overstromingen, oorlogen. En niemand blijft er heel bij. Een oud man vol geweldige ideeën. Laten we zeggen, theorieën. Zoals, liefde is een werktuig van kennis. Nou ja, dat is niet van mij, gelijk hebt u. Maar luister, bruin is niet bruin, behalve als het gebruikt wordt als een intieme beschrijving van een persoonlijke verschijningsvorm. Zoals u bruin niet het mijne is, enzovoort. Dat wil zeggen, we hebben een metataal nodig. We hebben iets nodig waar we hier niet over beschikken. Uw ideeën? Een gedicht? Dat ook nog. Om mijn standpunt onduidelijker te maken. In raciale zin de bronnen van het universum ontdekken. Het allerlaatste beeld ervan,
Zoals de hemel, als de maan kapot is. Of zoals de oude blueszangers die in hun slaap kreunen, zingen. Man, oh nigger, ben je nog steeds? Man, oh nigger, keihard en geen onzin accepterend. Hij zegt yeah, yeah. Hij zegt yeah, yeah. Hij zegt yeah, yeah. Volhouden tot het laatste. Hij zegt yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Builakken. Zwarte rotzakken. Waarom houden ze tenminste niet even op om te eten? Bastards. Waarschijnlijk houden ze dat godvergeten kabaal de hele nacht vol. Verdomme nog eens op de man! Brett! Straks maak je de kinderen wakker. Ach, als ze van die knallen niet wakker worden, dan zullen ze van die adem ook geen last hebben. Wil jij een borrel? Dat zal ons goed doen. Ja, graag. Een borrel is nog een van de weinige echte genoegens die ons nog rest in de westerse weer. Wakker! Wakker! Dat pistool. Ai. Mammy. Hoe is het? Stuk vuil. Wat kom je hier doen, Walker? Wat wil je? Niets. Echt niet. Zomaar een bezoekje. Ik was in de buurt. Denk ik ga eens even langs om te zien hoe de andere helft van de wereld het maakt. Is dat niet gevaarlijk? Levensgevaarlijk. Maar ben je vergeten hoe heldhaftig ik ben? Wat wil jij in godsnaam van ons, grote held? Niks dat jij me kan geven, helemaal niks. Oh nee? Zijn jullie daarom alles wat er in deze stad over is aan het uitmoorden? Jij en je edele zwarte broeders? Ach, rot op! Rot op! Dat is alles. Ik meen het. Praat me verdomme niet over dat moorden. Als het dat al is. Ik bedoel maar, als deze gore stad met de grond gelijk gemaakt wordt, doe maar. Hij verdient het. Fokker, hou je mond alsjeblieft. Die verdraaide logica van jou, die zat me in het verleden al tot hier. Of weet je dat niet meer? Ik bedoel, zoals je helden doet. Net zo'n soort herinnering. Of leugen. Weet jij nog welke van de twee? Nou? Grace. Kijk, wat ik ook zeg, je wil me toch niet begrijpen. Nou. Oh, nou. Je gaat nou toch niet een scène opvoeren van omhels je schreiende ex, hoop ik. Nee. Eens een slecht dichter, altijd een slecht dichter. Zelfs in de vermomming van een racistische moordenaar. Ja. Yeah. Zelfs vermomd als racistisch moordenaar ben ik nog steeds een slecht dichter. Heeft de heilige Thomas dat niet gezegd? Eens een slecht dichter, altijd een slecht dichter? Of was dat Carl Sandburg? Als een soort bekentenis. Je wilt toch niet zeggen dat je nog steeds schrijft? Ik zou denken dat je politieke en nu dan militaire functie voldoende zou zijn. Jij placht de Renaissance altijd een kwaaie tijd te noemen. Maar nu ben jij absoluut het meest opzichtige staaltje Renaissance aan het zullen hebben. Wolke, je schrijft nog? Of niet? Och, ja. Zal je weer de eerste regels horen van mijn laatste werk? Schrijlings gezeten op elke dolfijn en door een vin in evenwicht gehouden, zo herleven de onschuldigen hun dood met vers geopende wonden. Het is wel heel anders. Ja, het is nou Yeats geworden. Yeats, professor bloemlezer, lector, loyale oppositie. Herken je die woorden niet als zijnde van Yeats? Verdomme nou, zeg, als jij ze niet herkent, wie dan wel in godsnaam? Ik dacht dat jij al die rotzooi wel kende. Ik wist dat het Yeats was. Oh ja? Welk gedicht? Het tweede deel van Nieuws voor het orakel van Delphi. Nieuws voor het orakel van Delphi. Wist je dat, Grace? Jouw echtgenoot weet alles. Het tweede deel van het nieuws uit het orakel van Delphi.
ondraaglijke muziek weer klinkt. Nymfen en satyrs copuleren in het schuim. Kijk uit. Je marscht. Jij arrogante maniak. Als jij hier dronken wordt of afknapt, ik zweer het je, dan roep ik de soldaten of wie dan ook en ik lever je aan ze uit. Dat zweer het je. Ja, ja, ik weet het. Zoiets doe jij. Een liberale opvoeding en een lang verleden van zorg om minderheden en liefdadige organisaties hebben je zo ver gebracht. Ik meen het, vriendje, echt. Als ik ook maar even de kans krijg, dan recht de een of andere beroepsmilitair jou als een bajonet voordat de nieuwe dag aanbreekt. Die kans zal jij niet krijgen. Lief. Land der vrijheid, u wil ik bezingen. Ja, land van vrijheid en van stomme kotsende homofiele professor. Klopt dat, dame? Is het niet? Jij bent degene die het behoort te weten. Want dat je zo nodig moest trouwen met die vent. Huh? Nou, nou. En mijn kinderen zoiets laten slikken. Laat dat! Ach ja, de kinderen. En die waren lang niet lelijk. En blank genoeg met die witte moedermelk. Zeg, ik hoop dat je deze boy hier niets verteld hebt van die twee lieftallige jonge dames. Ach nee, mevrouwtje. Laten we dat onder ons houden. Ik bedoel onder een soort mensen dat van na je weet. Haha. Oom Lawrence. En alle naaiers uit mijn armetierige jonge jaren. Door dat soort tenge nietjes achterna zaten langs Raymond Boulevard. En hun schoonzusjes lastig viel in de garderobe. Het is zo gemakkelijk om van onder te beginnen. Om altijd aan te vallen en aan het geluid van je bloed te kunnen vaststellen dat je gelijk hebt. En dat het goed is met wat je doet, en zelfs mooi. Ik zweer je eens dat ik de goede kant op wees toen ik ter wereld kwam. Ach, verdomme. Ik heb zoveel woorden geleerd dat voor wat ik te zeggen had. Ze dringen zich allemaal tegelijk op. Maar het is er vrijwel geen een van mezelf bij. Hier, smeerlap. Een gedicht voor je moeder. Oh, laat haar met rust, Walker. Laat haar met rust. Zwarte moordenaar! Je bedoelt, je meent het, Grace Gracie. Nou, ik wou wel eens weten hoe lang je dat al had opgekropt. Brett. Oh, Brett. Waarvoor ben je gekomen, Wokke? Waarvoor? Zwarte moordenaar. Woeie! Gracie, zeg, praat je nou die homofiele echtgenoot na? Huh? Of heb je dat al een hele tijd opgespart? Ik bedoel, maar... Al die jaren dat we samen waren, zeg, oeh, yeah, jezus. Dat moet je zeker wel dwars in gaan zitten, zeg. Nou, toen je die kleine meisjes moest leren bidden, toen moest je fluisteren, en God zegene mami, en God zegene papi, de zwarte moordenaar, oeh, maar dat ligt zwaar op de maag. Hou je mond, Walker. Hou alsjeblieft je mond en ga weg. Laat ons met rust, alsjeblieft. Niets meer van je horen. Ik hoef niets meer van je te horen. Ik heb het vroeger allemaal al gehoord. Wij krijgen je niet meer zo gek. Waarom ben je hier gekomen? Alleen maar hiervoor. Waarom ga je niet weg voordat je iemand vermoordt? Voordat je nog een blanke vermoordt? Ah, partijpolitiek. Al tegen voordat hij nog een blanke vermoordt. Ja, ja. En dat is echt niet zo'n gek idee, ik bedoel. Tenslotte zijn jij en je man de enige blanke in dit huis. Die twee schattige kleine meisjes boven zijn nikkers. Weet je wel, omstreeks 1800, één droppel. En je bent volledig zwart. Hou je mond, Walker. Hou je lelijke bek dicht. Vuiligheid ben je, kerel. Niks anders dan vuiligheid. Begrijp je dat niet? Dat wat je ook doet te dom, smerig of waardeloos is. Die ongelukkige, vormeloze gedichten. Te gedichten. Goedkope remmelerij. Om al die ongelukkige soldaten van jullie ertoe te krijgen hun bloed te vergieten voor jullie.
En ik moet dat zeker ook serieus nemen, hè? Ritueel drama, noemden we dat op de universiteit. De poëzie van het rituele drama. En zelfs dat is nog te goeier. Rituele vuiligheid, dat is het woord ervoor geweest. Ritueel drama? Ja. Ik herinner me dat ik die benaming las in een oude kritiek van een van jouw homofiele collega's. Meer! Voilà! Meer vuurwater aan! Ik heb het je al gezegd, Wessels. Je bent een stuk vuiligheid. Een pretentieus stuk vuil. Drank, Subbel. Drank. Niks geen meningen, nou. Wegwezen. Drank halen, gesnapt? Ik haal het, Albright. Meneer Wessels speelt de waanzinscène uit De Jonge Inboorling. Ja. Maar weet je nog hoe ik Othello speelde? Dat herinner je je toch nog wel, professor Impotent? Je herinnert je toch nog wel hoe ik me liep af te vragen wat er in dat kopje van die mooie meid omging? Nou, denk eens goed na. Ik was Othello. Die Grace van jou was Desdemona. En jij was Iago. Of tenminste tussen de collegeuren door. Nou, wie was je eigenlijk onder de collegeuren? Dat vergat ik je toen te vragen. De sleutel tot mijn ondergang. Ik wist dat je tussen de collegeuren Iago was als ik je zag. Maar ik ben er nooit achter gekomen wie je tijdens de collegeuren was. Oei, oei, oei. Dat is de basis van een ongelooflijk diep sociaal axioma. Ik citeer en schrijf dat dan maar liever op Bradford. Dan kun je dat doorgeven aan je vlottere collega's aan de Unie. Als de universiteit nog mooi wordt opgebouwd. Wat zeg ik nu tegen je, vijand? Oh ja, ja. Het axioma. Oh ja. Yeah. Ben je nog steeds aan het woord? Jee. Geef maar een die fles. Ik weet het al. Als een blanke man Iago is als je hem ziet, dan is er veel kans dat hij nog slechter is als je hem niet ziet. Ja, dat is in jouw stijl, ja. Luister eens, Walker. Schenk jezelf in zoveel als je wilt. En ga dan alsjeblieft weg. Ik begrijp niet wat je met dat rondhangen hier denkt te bereiken. Ja. Ik vroeg mij al af wie er op je machtige leger past terwijl jij in het vijandige kamp bent. Hoe kan die zwarte bevrijdingsbeweging het zo lang stellen zonder zijn illustere leider? Maak je daar vooral geen zorgen over, o verdoemde Amerikaanse hond. Je hoort die granaten toch zeker wel die de stad in puin leggen? Over ongeveer een week zullen we hier waarschijnlijk met orde zijn. Waarom zou ik hier niet weer kwartier maken? En wacht tot mijn broeders de hele stad komen bevrijden. Nou. Fokker, je bent gek. Ik geloof dat hij wel beter weet. Oh, ik verblijf hier en verkracht je vrouw. Zoals ik vroeger vaak gedaan. Vroeger vaak. Heb je verstand verloren, Walker. Totaal. Godallemachtig. Alles in orde, mevrouw. Maak je geen zorgen over mijn vrouw. Dat is mijn zaak. Ik heb niets bij het. Ik wilde net de trap opgaan om even bij de meisjes te kijken. Vreemd, hè, dat ze niet huilen. Ze maakten het prima toen ik daarnet keek. Sliepen vast. Jij bent boven geweest? Natuurlijk ben ik naar boven gegaan om naar mijn kinderen te kijken. Ik was eigenlijk hierheen gekomen om ze mee te nemen. Terwijl jullie als goede vaderlanders uit waren. Maar ik wilde wachten om mami en stiefpapi goeiedag te zeggen. Jij gemene smeerlap. Je liegt, Walker. Je bent alleen maar hier gekomen om dit te zeggen. Alleen maar om te kijken hoe ik erop zou reageren. Je kunt niet goed liegen, Walker. Net als vroeger, je kunt niet liegen. Je weet best dat ik niet lieg. Ik wil de kinderen hebben. Dat weet je, Grace. Ik weet dat jij dronken bent. Je liegt. Je wilt die kinderen niet. Je wilt je gewoon inbeelden dat je op dit ogenblik niet zonder ze kunt. Om een van die duistere, ziekelijke instrumenten in je hoofd op te winden. Vandaag wil je je inbeelden dat je niet zonder de meisjes kunt.
Net zoals je de gekwetste martelaar wilde voelen van het edele doel dat je zelf in de soep had laten lopen toen je ons in de tijd wegstuurde. Jullie wegsturen? Je wist heel goed waar ik mee bezig was. Je had kunnen blijven. Je zei dat je er alles voor over had om te blijven. Hoe kun je de zaak zo verdraaien, Vessels? Zelfs ik weet dat je het zover wist te krijgen dat Grace onmogelijk bij je kon blijven zonder haar verstand te verliezen in die krankzinnige toestand. Met al die fanatieke, racistische imbecielen die jij om je heen verzamelde. Al je blanke vrienden kennen dat verhaal. Oh, hou je mond. Ik wil niet meer met jou praten. Al die leugens waar je je tot je nek toe instort. Jij bent zo gespleten. Van je gevoel is niets over dan armzalige, dunne reepjes. Zoiets als de balijnen van een paraplu, die dat zwarte goed moeten steunen, waarvan je nou doet alsof je het zelf bent. Ik geloof niet eens dat je nog weet wie je bent. Nee, ik geloof dat je dat nooit hebt geweten. Ik weet wat ik gebruiken kan. Nee, jij hebt zelfs nooit ontdekt wie je was, totdat je het laatste restje van je liefde en je gevoelens verkwanselde. Totdat je je laatste oude vriend vermoordde. En toen wist je wat je was. Lieve God, ik zou niet graag in jouw schoenen willen staan, Walker Vessels. Het moet weerzinwekkend zijn om zoveel leugens en zoveel afzichtelijke dingen bij elkaar te houden en te doen alsof het iets is wat jij gemaakt hebt en begrijpt. Wat ik gebruiken kan, mevrouw. Bij alles wat ik doe probeer ik daar zeker van te zijn. Jij bent wel veranderd. Wat is dat dan wel? De pragmatiek van de oorlog. Wat zeg je? Gebruiken? Ik dacht dat jij een fantastisch idealist wilde zijn. Al die toespraken van je en essays en gedichten over de wedergeboorte van het idealisme. Dat de westerse blanke mens het indrukwekkendste kenmerk van zijn cultuur had verbeurd. Het idealisme van het rationele liberalisme. En dat alleen de zwarte mens in het Westen dat kenmerk weer aan de westerse cultuur terug kon geven. Omdat hij nog steeds de noodzaak daarvan begreep. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Oh ja. Oh ja. Ik weet er nog heel goed, die verdomde theorieën van je vriend. Ik herinner me ze. En nu spreekt de grote zwarte westerse idealist over het nut. Ja. Nu kun je me de hypocriet idealistische zwarte moordenaar noemen. Zie je? Ik maak aanspraak op nog meer titels. En als je zegt dat je de kinderen wilt hebben, maak je op weer een andere titel aanspraak. Is dat zo? Iedere keer dat je het zegt, gaat er zo'n flitslampje aan in je hoofd. En je denkt dat je de lens dan kunt richten op weer een ander attribuut. Weer een prachtige eigenschap in het totaal van de prachtige structuur van de prachtige ziel van Walker Vessels. Gevoelig negerdichter. Redder van zijn volk. Spreekbuis van westers idealisme. Opperbevelhebber van de legers der rechtvaardigheid. Oh God, enzovoort, enzovoort. Grace Locke Vessels Easley. Hoer uit betere kringen. Rot op! Ja, Walker, alsjeblieft. Rot op. Doe wat je wilt, maar laat mijn kinderen alsjeblieft buiten je martelaarsplannen. Of je onsterfelijkheidsplannen, of wat dan ook waardoor je zo geworden bent. Alsjeblieft, hou ze er buiten. Maak je geen zorgen, Grace. Je weet hoe graag hij zichzelf verpraat om erachter te komen wat hij in godsnaam bedoelt. Hij weet dat hij de kinderen niet mee kan krijgen. Nooit. Meneer Easley. Mevrouw Easley. Die meisjes heten Vessels. Wat jullie dan ook mogen vinden. Ik bedoel, het kan me niet schelen wat jullie van mij denken en vinden. Of wat ik doe. De hele rotzooi. Maar die beeldschone meisjes die jullie daarboven hebt, zijn mijn dochters. Ze lijken zelfs op me. Ik heb altijd van ze gehouden. Tot nu toe was er te veel te doen. Daarom heb ik ze bij jullie gelaten. Maar nu is de situatie veranderd. Ik wil ze bij me hebben. Ik wil ze erg graag bij me hebben. Je liegt. Je geeft niet dat om die kinderen. Al het andere is gelogen. Je hebt nooit, maar dan ook nooit om die kinderen gegeven. Je hebt voor zover ik weet nooit om iets ter wereld gegeven. Behalve om wat daar in je hoofd zit. En God weet wat voor lelijks dat is. Jij hebt niet alleen blanken, maar ook zoveel van je eigen mensen vermoord. Het is een wonder dat ze jou niet hebben vermoord. Maak dat je wegkomt.
Ik zweer je, als je nou niet weggaat, ik de soldaten zal roepen. Wat zouden die je graag vinden? Waarachtig, Vessels. Ik zal nu meteen een groot gat maken in die smerige bevrijdingsbeweging. Hé, hé, professor Isley. Ik heb hier een pistool. Doe dat nou maar niet. Om precies te zijn, als je nog één stap doet, dan schiet ik je je verdomde kop af. En dat meen ik, Brett. Keer je om en ga weer in het midden van de kamer staan. Oh. Hé, hey, Chris. Wacht even. Wil je dat ik die boy neerknal of niet? Kom hier. Ik wou alleen even naar de kinderen toe. Ik ben hun vader. Ik denk ook aan hun veiligheid. Kom hier alsjeblieft. Gaan jullie allebei op deze bank zitten. Dan ga ik in de stoel daar zitten. Huh. Bij de ijsblokjes. Dan krijgen we Vessels de gangster te zien. Ja, yeah, ja. Yeah. Nog een titelbaas. Maar ga nou verdomme zitten. Ik heb nog ongeveer een uur. Walker, wat ben je van plan? Van plan? Nou, kijk. Ik schenk mezelf even eerst in. Je haalt de kinderen toch niet weg? Zoiets kun je toch niet doen? Dat zou je nooit doen. Zo erg kun je me toch niet haten dat je dat zou doen? Jou haat ik helemaal niet, Grace. Ik haatte je toen ik je begeerde. Het is lang geleden dat ik je begeerde. Maar die kinderen moet ik nou wel hebben. Je liegt. Nee, ik lieg niet. En ik denk dat je daar zo kapot van bent. Omdat je waarschijnlijk weet dat ik niet lieg. En dat kun je niet vatten. Maar ik zeg je nog eens dat ik niet lieg. En dat ik ondanks alle dingen die ik gedaan heb, waardoor ik niet meer weet wat liefde is, ik toch nog hou van die meisjes. Je bedoelt, ondanks alle mensen die je gedood hebt. Oké. Zoals je wil, gaat maar. Alle mensen die ik gedood heb, ten spijt, nee, nog liever, ondanks het feit dat ik, Walker Vessels, met eigen hand en zonder enig raadsman, aanzette tot een bloedige situatie, waarin blank en zwart elkaar doden, ondanks het feit dat ik weet dat dit op zijn best een oorlog is die alleen het gezicht van de tirannie zal veranderen. Ondanks het feit dat ik voorgoed iedere creatieve impuls in mezelf heb vernietigd door de verdorvenheid van mijn misdadige filosofieën. Ondanks het feit dat ik zelf iedere dag die God geeft opnieuw hier in mijn hoofd gedood word en nu langzamerhand geen ziel of hart of warmte meer in me heb, zelfs niet in mijn lange moordenaarsvingers. Ondanks het feit dat er niets ter wereld meer is waar ik van hou of dat ik kan vertrouwen, behalve mezelf. Dat alles ten spijt. Mijn lieve mens, alsjeblieft, luister naar me. Ondanks het verzet in de grote steden en de kleine stadjes, waar wij massa's zwarte uit hun bed gehaald en gesleurd hebben en doodgeschoten omdat ze in Rheingoldspots optraden. Ondanks het feit dat al mijn officieren onnozele klootzakken zijn die hun hele leven nog geen boek hebben ingezien. Ondanks het feit dat ik liever met jou, beste Isley, over politiek of literatuur of boksen of wat dan ook zou willen praten. Ondanks dit alles en ondanks al mijn dronkenmanspraat, ondanks, wil ik die meisjes heel graag hebben. En ik zal ze meenemen ook. Nee, geen kwestie van. Alleen over mijn lek. Oké, over jouw lek. Is er dan geen redelijk woord met jou te wisselen? Moet jij in alles het laatste woord hebben? Heb jij de hele wereld in je handen om te maken of te breken? Jij hebt gelijk. Jij hebt gevoel. Jij hebt de enige juiste visie op de wereld. Jij hebt lief. En er staat niemand anders in de wereld dan jij en de mensen die jou kunnen helpen. De anderen bestaan gewoon niet. Of anders moeten ze uit de weg geruimd worden. Ik ben dus nu je vijand. Ik heb ongelijk. Jij bent de vader van de kinderen, maar ik ben hun moeder niet meer. Jij denkt dat je met jouw ja of nee de wereld kan hervormen naar het beeld dat jou voor ogen staat. Het zijn mijn kinderen. Ik ben hun moeder. Maar omdat ik waarom dan ook je vijand ben geworden, ben ik opeens ongeschikt verklaard. Vergeet dat je hun moeder bent, Grace. Walker heeft beslist dat je die functie niet meer mag vervullen. Dus wordt de hele zaak uitgewist alsof hij nooit heeft bestaan.
Ik zit niet in jouw hoofd, Volker. En de kinderen ook niet. We bestaan in levende lijven en we verdienen te blijven leven. Zelfs totaal los van wat jij denkt dat we in het algemeen bestel der dingen behoren te zijn. Zelfs als we daar vijandig tegenover staan. Ik ben van je weggegaan en ik heb de meisjes meegenomen omdat je gek was geworden. Je bent nog steeds gek. Dat domme, afschuwelijke moord waar jij mee bent begonnen zal voor geen sterveling ooit iets uitrichten. Jij en al je rasgenoten zullen uitgeroeid worden, dat weet je. En je zult niets hebben bereikt. Wil je die twee kinderen bij je hebben als ze je doodschieten? Zodat ze getuigen kunnen van de dood van een groot man. Zodat ze, als ze volwassen zijn, artikelen kunnen schrijven voor een tijdschrift dat uitgaat van het Walker Vessels Genootschap. Wat altijd nog minder erg is dan rare mulatten te zijn in een wereld waar je vader een of ander boos zwart wezen is, waar je geen herinnering aan hebt. Luister. Ik wilde wachten tot de strijd voorbij was. Totdat we gewonnen hadden. Voordat ik ze meenam. Maar gisteravond kwam er voor het eerst een bepaalde gedachte bij me op. De gedachte dat we nu misschien niet zouden winnen. Dat drong gisteravond pas tot me door. Ik had het eigenlijk als vaststaand aangenomen. Als een probleem dat al lang was opgelost. Dat de strijd nog het minste zou zijn van onze problemen. En dat het echte werk pas zou komen als de strijd beëindigd was, maar het gaat allemaal niet zo vlot als je gedacht had, hè? Nee. Het zal wat langer duren, dat is alles. Maar deze stad zal binnenkort vallen. Binnen een week zullen we wel hier zijn. Zie je, ik had tot dan kunnen wachten. En dan eenvoudig binnentrekken aan het hoofd van het zegevierende leger en de kinderen pakken als een vanzelfsprekende zaak. Ik weet eigenlijk niet waarom ik dat niet gedaan heb. Behalve dan dat ik als het ware jullie allemaal graag in je natuurlijke omgeving wilde zien. Ik dacht dat ik misschien net naar binnen zou kunnen glippen op het moment dat jij en mijn ex-vrouw met elkaar naar bed waren. Huh? Of op het moment dat jullie de beide meisjes tegen de muur zetten om ze te slaan. Of om ze jullie na te laten zeggen, je vader is een racistische moordenaar. En ik dacht dat ik jullie dan allebei ter plekke zou kunnen vermoorden. En dan volkomen gerechtvaardigd zou zijn. Je hebt jezelf dus wijsgemaakt dat je de kinderen redt? Precies zoals jij jezelf wijsmaakte dat je ze redde toen je ze van me wegnam. Ze heeft je ook gered. En nu red ik ze. Ja, ik begin nou iets van je gedachtegang te begrijpen. Toen je het erover had dat je ons wilde doden. Je hebt de hele zaak vast in heel heldhaftige bewoordingen verzonnen. Hoe je een weg door de gelederen van de blanken zou banen, ons vermoorden en de meisjes redden. Dat heb je vast wel 1000 keer gerepeteerd in je hoofd. Of geprojecteerd op het grijze scherm van je hersens, totdat het een soort onontkombare werkelijkheid was geworden. Net zo'n waanzinnige werkelijkheid als waar al dat moord uit is voortgekomen. Het is nog een wonder dat je ons niet vermoord hebt. Oh, heb ik mijn kans verspeeld? Nee, toch niet. Wat zou je er nou in godsnaam voor reden kunnen hebben om ons te doden? Ik bedoel, ik kan me nog voorstellen dat je mij zou doden, maar ons tweeën als een soort psychologische eenheid, dat begrijp ik niet. Je zei toch dat je Grace niet haatte? Hij liegt weer, Brad. Heus, de helft van de tijd hoef je hem niet door serieus te nemen. Tenzij je op een of andere manier kunt vermoorden. Oh, Grace, Grace. Nou probeer je je echtgenoot op te zetten en dat is alles behalve christelijk, dat weet God. Ik sta werkelijk versteld over je. Maar vooral omdat je mij nu totaal verkeerd begrijpt. Of misschien ben ik niet zo verbaasd. Misschien heb je eigenlijk nooit geweten wat er aan de hand was. Daarom ben je weggegaan. Je dacht dat ik je bedrogen had of zoiets. Het was echt een klap voor mij, weet je. Ik preekte. Haat de blanken. Bevrijd ons van de blanken. Als het niet anders kan, dood de blanken dan om onze rechten. Wat dat in slot ook mocht betekenen.
En ga er godsnaam alsjeblieft niet denken dat hij gedesillusioneerd is, dat hij cynisch is, of nog een andere liberale klote definitie van de onbestaanbaarheid of de romantiek van het idealisme. Wat ik toen zei, en wat ik nu weer zou zeggen, daardoor ontstond die verwijdering tussen ons. Dat kon ik niet begrijpen. Dat kon je niet begrijpen? Wat zeg je nou weer? Nee, dat kon ik niet begrijpen. We waren al een hele tijd bij elkaar toen dat allemaal gebeurde. Wat ik zei, wat ik dacht te moeten doen. Ik wist dat als er één blanke ter wereld was die me kon begrijpen, dat jij dat dan was. En toen begreep je me niet. Jij begon je aan te sluiten bij het allerergste soort racisten en tweederangs beroepspolitici. Alle mensen of bewegingen waar ik achter ben gestaan heb ik altijd eerst zelf verzonnen. Je verzweeg dingen voor me. Ik heb nooit verzwegen dat ik van je hield of dat je mijn vrouw was. Het was niet genoeg, Walker. Het was niet genoeg. Waarom niet? Walker, jij predikte de moord door alle blanken. Ik was blank, Walker, en ik ben blank. Heb jij je wel eens afgevraagd wat mijn gevoelens waren? Iedere keer dat jij op de een of andere bijeenkomst was, met als enig doel de vernietiging van de blanken. Oh, verdomme Grace. Ben je zo stom? Je was mijn vrouw, ik hield van je. Bedoel je ook, omdat ik van je hield en met je getrouwd was en kinderen van je had, dat ik niet mocht zeggen wat ik voelde? Ik protesteerde tegen 300 jaar verdrukking, niet tegen enkelingen. En die enkelingen sterven nu. Die enkelingen hadden deel aan die verdrukking en andere enkelingen worden nu onderdrukt. Het afschuwelijk is dat onderdrukking niet een begrip is dat je netjes kunt overdragen van de onderdrukten op de onderdrukker. Om de misdaad te beperken tot waar ik thuis hoort. Bij die mensen die wij zelfs in de tweede helft van de 20e eeuw slecht kunnen noemen. Ze hebben totaal bij het verkeerde end. Het is afschuwelijk, verbijsterd. Wat kun je veranderen? Wat hoop je nou te veranderen? Denk je dat negers betere mensen zijn dan blanken? Dat ze beter een maatschappij kunnen besturen dan blanken? Dat ze een beter oordeel hebben of verdraagzamer zullen zijn? Denk je dat ze minder fouten zullen maken? Werkelijk waar, als de westerse blanken nou iets heeft bewezen, dan is het wel de futiliteit van de moderne maatschappij. Gesteld dan dat de niet-bezittende volken de bezittende volken worden. Zal dan de essentiële functies van de wereld veranderen? Zal er dan meer liefde, meer schoonheid in de wereld zijn? Meer kennis? Vermoedelijk wel. Ja, vermoedelijk wel. Als meer mensen de kans krijgen om te begrijpen wat het is. Maar daar gaat het niet eens om. Het gaat in wezen meer om een fundamenteel soort menselijk pogen dan om sociaal-politiek denken. Wat maakt het nou uit of er meer liefde of schoonheid is? Wie ligt er nou godsnaam wakker van? Is dat wat de westerse hoge mythes dachten toen ze heersten, dat hun heerschappij op de een of andere manier meer liefde en meer schoonheid in de wereld bracht? Ja, misschien dachten ze dat terwijl ze hun gin en soda dronken en hun kont krabden. Maar dat is nooit het punt geweest, zelfs niet bij de kruistochten. Waar het om gaat is dat jullie een kans hebben gehad en dat de anderen nu aan de beurt zijn. Nu zijn zij aan de beurt. Ik weet het. Maar wat is het alternatief, kameraad? Ik herinner me zoveel geoude hoer van de andere partij dat ik er geen vertrouwen meer in heb. Te veel geoude hoer. Het vreedste is, verdomme nog, dat er geen verandering hoeft te komen. Alles zal afhangen van de enkeling aan die kant. Net zoals men beweerde dat het van de enkeling aan deze kant afhing. En hem is het niet gelukt. Net zo min als het jou gelukt is, Isle. Net zo. Het gelukt? Waar heb je het over? Nou, wat denk je? Jij hebt nooit iets wezenlijks gedaan om te voorkomen wat er op het ogenblik gebeurt. Jouw misselijke liberalen meepraten met theorieën die dan nog het minst smerig waren. Jouw hele esthetische afkeuring van alles wat politiek was. Rustig toezien, terwijl de verziekte schimmen van de 30e jaren iedere kans die wij hadden in de kiem smoorden. Waar heb je het over? Waar we zo vaak over gepraat hebben voor de oorlog. Ah, juist. Wat ik voorspeld heb, is gebeurd. In welke vrede politieke samenhang je nu ook verwikkeld bent. Met voldoende macht word ik, iedere enkeling, vernietigd. Tezamen met zijn vijanden.
En jij doodt mij op grond van God mag weten welk recht of welke vrijheid of welk walgelijk ideaal. En je doodt alles wat jou tegenwerkt. Misschien heb je gelijk. Maar ik heb het nooit makkelijk gevonden neutraal te zijn. Hè? Als ik lelijke dingen op mijn pad vond. Vooral die lelijke dingen waar ik mijn leven lang al onder leid. En daarom laat je doorgaan. De estate kwam pas in me tevoorschijn na alle andere dingen die mij werkelijk gevormd hebben. Die ballast kon ik het gemakkelijk weer afschudden. En ik kon alleen maar niet alleen maar journalist zijn. Een maatschappijcriticus. Geen sociaal protest. Het recht zit in de daad. En de daad zelf heeft een plaats in de wereld. Hij ruimt een plaats voor zichzelf in, waar of niet? Maar jullie beschuldigen mij allemaal en je begrijpt niet dat wat jullie vertegenwoordigen, jij, mijn vrouw, al onze oude intellectuele vechtjassen, iets was wat toch, nou ja, wat toch zou verdwijnen, op welke manier dan ook, hè? Jullie waren te vaak en te veel gebruikt. Jullie waren te vaak voor de werkelijkheid teruggedeinst, hè? Weet je nog, die keer, lang geleden, in die oude kroeg, toen jij en Louis Rino met mij in discussie waren. En Louis toen zei dat hij de pest had aan mensen die de wereld wilden veranderen. Weet je dat nog? Ja. Ja, ik herinner me dat verder debatje. Ja. Nou, ik weet dat ik toen dacht dat jullie geen van beide gedichten zouden schrijven. Ik wist dat jullie je te ver teruggetrokken hadden van de echte betekenis van het leven. Ja. In een soort levenloze kokon van voorgewende intellectuele en emotionele prestatie om de wereld echt ooit weer te zien. Wat schreef Rino voordat hij gedood werd? Hè? Vermoeide beschrijvingjes van wat hij uit zijn raam kon zien. En hoe is hij gestorven? Een ontploffing in de school waar hij les gaf. Juist, een van jouw terroristen deed dat. Ja, ja. Ze zeiden dat hij een van je beste vrienden was. Ja, ja. Yeah. We eisen een staking om de regering te laten zien dat we alle blanke intellectuelen achter ons hadden. Huh. En de enige mensen die meededen waren die vermoeide beroepspolitici. Niemand wenste intellectueel te worden gecompromitteerd. Ik heb ook niet meegedaan. Nee. Alleen een idioot had achter jouw programma kunnen gaan staan. Alleen negers. Goed, maar die waren dan ook krankzinnig. Jij had ze verpest. Het land heeft ze verpest. Het land had ze al zo lang verpest. De politiek van zelfbeklag. Ja, ja. De politiek van zelfbeklag. Een bijzonder fataal zelfbeklag. Wat hebben ze nou gedaan? Het licht geraakt? Verdomd slechte schutters. Geef er al een scheet waard. Verdomme goddes toe. Kloten, nog eens kloten. Het is zelfbeklag. En een soort vreemde eerzucht. Geen reden om de meisjes eronder te laten leiden. Geen reden. Geen enkele reden. Je blijft met je vuile poten van die meisjes af. Blijf staan, Isley. Walker! Stuk vuil! Niet schieten! Walker! Walker! Bek houden, Isley. Bek houden. Ik wil niet meer van je horen. Doodwezen. Stilletjes. Geen gepraat meer. Geen diepzinnige verklaring, Isley. Geen gehouden hoer meer. Geen sierlijke frase. Alleen maar rustig en stom doodgaan. Net als negers op dit moment. Je bent gek. Pardon? Je bent gek. Zet eens een ander station aan, ja? Je bent gek. Ik zei zoek een ander station. Gek slaat nergens op, dat moet jij weten. Wat de zaken nou staan, is geks en het enige vereiste als je in leven wil blijven. Het enige vereiste. Isley was bij zijn verstand. Zo zielig als hij was. Daarom is hij nou dood. Hij is dood omdat jij hem hebt vermoord. Ja. Yeah. Hij is dood omdat ik hem vermoord heb. Ook omdat hij dacht dat hij mij kon doden. Weet dat hij zo van me heen legt? Er is niets wat je voor mij kunt doen, Walker. Alleen weggaan. Zou je dat willen doen? Of wil je mij ook vermoorden? Hoor ik ironie in je stem? Hè? Denk je dat je ironisch overkomt?
Of wil je mij ook vermoorden? Je hebt groot gelijk. Ik wil je vermoorden. Je hebt, God vergeet me, groot gelijk. Ja, prinsesse, deze ik wil je vermoorden. Alles voor je ideaal, hè? Voor je ideaal. Ja, voor mijn ideaal. Alles voor het ideaal, Brennan. Daarom heeft Walker je doodgeschoten. Om het ideaal. En nu is het zeker de bedoeling dat als jij de kinderen meeneemt, ik alleen zal zijn. Dat is zeker de bedoeling. Is dat de bedoeling, Walker? Dat ik alleen ben, zoals jij nu al zo lang alleen bent? Ik weet dat dat het is. Ik weet dat je daarom hier bent gekomen. Om Blair te vermoorden, de kinderen mee te nemen en mij alleen achter te laten. Om te stikken in die stank van mijn herinneringen. Net zoals ik met jou deed. Dat is de bedoeling. Ja? Uitvaagsel! Misdadig! Ja, Grace, dat is de bedoeling. Dat is inderdaad de bedoeling. Jij wilde Brad vermoorden. Daar kwam je voor. Je wist het al voordat je hier kwam. Ik had het overwogen. En wat gaat er dan gebeuren? Ik bedoel, als je de kinderen hebt meegenomen, mij hier alleen achtergelaten, nou? Ik weet dat je daar ook over hebt nagedacht. Dat heb ik ook. Maar dat weet jij veel beter dan ik. Maar misschien ook niet. Wat denk je dat er met mij gebeurde toen jij wegging? Heb je daar ooit over nagedacht? Dat zal toch wel. Jij had je ideaal. Weet je nog, je ideaal. En duizenden volgelingen die hoopten dat die onzin die je preekte waar was. Ik had meelijden met je. Dat weet ik. Het heeft wel even geduurd, maar toen begreep ik tenslotte dat je inderdaad medelijden met me had. En dat ergens in die middelmatige sleur die Easley en jij jullie leven noemden, jij medelijden met mij had. Ik dacht dat je tenslotte niet geschokt was door wat er gebeurde. Wat er gebeurd was, je was er zo van overtuigd dat jij goed was en vol medeleven en dat je gelijk had, dat vooral. Jij twijfelde geen moment, mijn God, helemaal niet. Emotioneel niet en verstandig niet. Je wist zeker dat je gelijk had. En tenslotte had je alleen nog maar medelijden met me. God, wat was ik kwaad. Ik heb er geen idee van hoe woedend ik daarom was. Om dat medelijden van jou, jij en die slijmjurk, die fletse intellectueel. God, God. En ik was schat van een mevrouwtje Easley. Er ging geen dag voorbij voordat ik jullie niet graag allebei had vermoord. En als ik nu op dit moment zeg dat ik nog steeds medelijden met je heb, vermoord je me dan? Nee. Niet meer. Ja, ik heb medelijden met je, Walker. Werkelijk waar. Ja, totdat je medelijden met jezelf krijgt. Ik wou dat ik een scheldwoord voor je wist dat je pijn zou doen. Ik ook. Nikke. Ik ook. Ik kan niet lang meer blijven. Je wilt de meisjes nog steeds meenemen. Walker, schudde je van nee? Kijk uit! Ga liggen, ga liggen! Oh, blijf liggen! Blijf liggen! De meisjes. Walker!
Ze zijn dood, Grace. Ze zijn dood. Dood? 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 Hoe weet je dat? Hoe weet je dat ze dood zijn? Hoe weet je dat ze dood zijn, Walker? Hoe weet... Ze zijn dood, Grace! Ze zijn dood! Dit was De Slaaf van Leroy Jones, vertaald door Koos Mulder. U hoorde Erik van Ingen, Otto Sterman en Lies de Wind. Regie Leon Povel.